Roel de Roede, en dat is weer een overwinning voor FC Lisse. Jij hebt bij FC Lisse heel veel meegemaakt. Hoogtepunten, dieptepunten. Hoe voelt dit? Ja, dit is wel uniek, denk ik. In de afgelopen 16 jaar hebben we het één seizoen zo gehad dat we er zo voor stonden, volgens mij na 8 wedstrijden. Dat was in 2008 volgens mij, hè? Dat was in 2008, dat klopt. Hoe eindigde dat? Dat met een ongelooflijk mooi kampioenschap. Maar goed, daar wil ik nu nog niet over nadenken. Kun jij eens beschrijven waarom het nu allemaal net goed valt bij FC Lisse en vorig seizoen bijvoorbeeld niet? Nou, het heeft heel veel met vertrouwen te maken. Ik denk dat wij ook makkelijke goals maken. En daarnaast hebben we ook een keeper die uit zijn goal komt. Dus als verdediger kunnen we ook iets hoger spelen. Ja, alles bij elkaar, zeg maar. Zorg ervoor dat je wedstrijden wint. En als je wedstrijden wint, ga je met plezier naar de vereniging. En de sfeer is supergoed. En we hebben ook jongens die ook al een aantal jongens die met karakter. En dat is ook heel belangrijk, want die heb je echt nodig om dit soort ploegen, sowieso kapellen uit, gewoon lastige wedstrijden zijn. En dan gewoon het over de streep te trekken uiteindelijk. Jullie begonnen wat moeizaam, zelfs een achterstand. En daarna is er eigenlijk niks aan de hand. Wat wel opvallend is in mijn ogen, alle doelpunten uit een doodspelmoment. Ja, dat klopt. Daar heb ik niet eens over nagedacht. Ja, dat klopt. Ja, eerste goal van hun. Goede bal bij de tweede paal. Ik verlies mijn kopduel. Ja, misschien mijn fout. Ik kwam niet helemaal uit. Maar gewoon ook een hele mooie paas en een goede goal. Maar je ziet dat wij niet in paniek raken. En dat vind ik eigenlijk wel heel knap. We blijven gewoon ons ding doen. Voetballen tussen de linies. Soms ook een lange bal op de spits. En onderkomende mensen, lopende mensen. En we krijgen genoeg kansen. We konden in de eerste helft ook nog een goal maken. Dus misschien nog op de paal ook. Dus we raken niet in paniek. En ik denk ook dat we gewoon terecht deze wedstrijd gewonnen hebben. En dan is het vooruitkijken naar volgende week. Dan wacht Odin. Eigenlijk jammer dat ze verloren hebben. Dat maakt de wedstrijd net iets minder speciaal. Maar speciaal is die wel voor jou. Leg eens uit. Ik woon in Heemskerk. Dus in die club ligt 300 meter hemelsbreed van mijn huis vandaan. Ik ken een aantal jongens die daar voetballen. En het is eigenlijk uniek. Want ik speel volgens mij de volgende week mijn recordwedstrijd. En ook precies tegen Odin. Nou, hoe bizar is dat. Nooit bij elkaar in de competitie gezeten. En dan je 268ste wedstrijd geloof ik voor de competitie. Het Lisse record. Kan je spelen tegen een club uit jouw woonplaats. Ja, dat is uniek. Dat is bizar. Is het gezeik over en weer al begonnen? Nee, want ik heb een aantal jongens die daar voetballen. Die spreek ik niet zo regelmatig. Ik ken ze wel goed. Wel supporters, zeg maar. Collega's op mijn werk. Vrienden die vaak bij Odin komen of bij Odin spelen. Die me wel al een beetje triggeren voor volgende week. Dus het begint een klein beetje, gaat het nu al een beetje gebeuren. En wat zeggen ze dan bijvoorbeeld om jou een beetje te triggeren? Nee, we staan langs de lijn, we gaan je een beetje gek maken. Maar ik zeg, nou, als ik daar bang voor moet worden, dan, gaat er weinig gebeuren, denk ik. Dus nee, het is gewoon een hele goede tegenstander en we moeten elke wedstrijd 100% scherp zijn. Als we dat doen en we brengen op wat wij wekelijks op kunnen brengen, ja, dan kunnen er iets heel moois gebeuren, ook volgende week.